Dik 8000 man in wat is Friesland krijgen het speciale post. Het gaat een man die op de dij van de moord op Marianne Vaatstra tussen de 16 en 60 jaar wienen en die in een striel van 4 kilometer om Van Kleestra wennen. Een van de mannen is Jan de Vries. Hij wen naartoe in Zwergenbosk, wie een 39 jaar en jet dus bij de doelgroep. Wat? Oprop, DNA. Nou, dat niet te verwachten. We wisten ervan, hè? Ja, nou shit. Jan de Vries en zijn vrouw Emmy hebben te vaak hoorn. Wol of net meid wan. Vragen als wat gebeurt er met het DNA en wat binnen de gevolgen als je justitie helpen bij de opsporing. Wat komt eruit? Zou het zo zijn dat door middel van mijn DNA dat ik dan een familielid, kennissen, vrienden, de meesten waar ik mee omgeef, dat ik er dan achter kom van hé, dat gaat hun niet in. Stel dat het wel een van de familie is en ja, hoe ga je daarmee om? Maar ik vind wel, de dader moet gewoon gepakt worden. En dus stiert Jan de Vries zijn DNA aan. Zo vertelt hij ook in de brochure van justitie over de zaak Vaatstra. Hij hoopt dat elke nieuwe meidocht, ook al had de Vries zijn twijfels. Ik denk dat het best een aantal zeggen kunnen van oh, nou mat het. Dat het even iets hoors wordt. Dat ze zeggen van, ik doe net mee. Nou, ik hoop net dat ze dat zeggen, dat ze uiteindelijk al eer mee durven. Maar ze krijgen wel twijfels in één keer. Want nou leidt dus inderdaad de uitnodiging op het mat. En nou is het heel werkelijk worden.